Hallo en welkom terug bij je Nederlandse training. In deze video spreek je Nederlands op de luchthaven. Je oefent simpele en belangrijke zinnen die je daar nodig hebt. De zinnen zijn kort, duidelijk en praktisch. Ik zeg elke zin langzaam en duidelijk. Daarna zeg ik hem nog een keer. Daarna pauzeer je kort en spreek je hardop na. Zo word je zekerder en kun je beter op de luchthaven praten. Luister goed en praat met mij mee. Ben je klaar? Vandaag vlieg ik naar Berlijn. Vandaag vlieg ik naar Berlijn. Ik sta op en zeg, ik ben blij. Ik sta op en zeg, ik ben blij. Ik ben een beetje zenuwachtig. Ik ben een beetje zenuwachtig. Ik pak mijn koffer. Ik pak mijn koffer. Ik neem mijn paspoort mee. Ik neem mijn paspoort mee. Ik ga met de bus naar de luchthaven. Ik ga met de bus naar de luchthaven. De luchthaven is vol met mensen. De luchthaven is vol met mensen. Ik ga naar de incheckbalie. Ik ga naar de incheckbalie. Ik vraag, vanaf welke terminal vertrekt de vlucht? Ik vraag, vanaf welke terminal vertrekt de vlucht? Ik vraag, hoe laat begint het boorden? Ik vraag, hoe laat begint het boorden? Ik kijk op het bord. Ik kijk op het bord. De vlucht vertrekt vanaf terminal 1. De vlucht vertrekt vanaf terminal 1. Het boorden begint om 10 uur. Het boorden begint om 10 uur. Ik heb nog wat tijd. Ik heb nog wat tijd. Ik zeg, hier is mijn paspoort. Ik zeg, hier is mijn paspoort. Ik heb een koffer bij me. Ik heb een koffer bij me. Ik zet mijn koffer op de weegschaal. Ik zet mijn koffer op de weegschaal. De medewerkster zegt, de koffer is te zwaar. De medewerkster zegt, de koffer is te zwaar. Ik moet extra betalen. Ik moet extra betalen. Ik betaal een toeslag voor de koffer. Ik betaal een toeslag voor de koffer. Ik zeg, oké, geen probleem. Ik zeg, oké, geen probleem. Ik krijg mijn instapkaart. Ik krijg mijn instapkaart. Nu ga ik naar de veiligheidscontrole. Nu ga ik naar de veiligheidscontrole. Ik doe mijn jas uit. Ik doe mijn jas uit. Ik leg mijn telefoon in de bak.
Ik leg mijn telefoon in de bak. De beveiligingsbeambte praat met mij. De beveiligingsbeambte praat met mij. Hij vraagt: heeft u drugs bij u? Hij vraagt: heeft u drugs bij u? Ik zeg: nee, ik heb geen drugs bij me. Ik zeg: nee, ik heb geen drugs bij me. Ik ben zenuwachtig omdat ik geen problemen wil. Ik ben zenuwachtig omdat ik geen problemen wil. Hij vraagt: heeft u verboden voorwerpen? Hij vraagt: heeft u verboden voorwerpen? Ik zeg: nee, ik heb geen verboden voorwerpen. Ik zeg: nee, ik heb geen verboden voorwerpen. Hij kijkt even in mijn koffer. Hij kijkt even in mijn koffer. Hij zegt: alles in orde. Hij zegt: alles in orde. Ik trek mijn jas weer aan. Ik trek mijn jas weer aan. Ik neem mijn telefoon terug. Ik neem mijn telefoon terug. Nu ben ik in de duty-free zone. Nu ben ik in de duty-free zone. Ik kijk naar de winkels. Ik kijk naar de winkels. Er is parfum, chocolade en souvenirs. Er is parfum, chocolade en souvenir. Het parfum is goedkoop. Het parfum is goedkoop. Ik besluit het parfum te kopen. Ik besluit het parfum te kopen. Ik ga naar de kassa. Ik ga naar de kassa. De kassier zegt: goedendag. De kassier zegt: goedendag. Ze zegt: wilt u met kaart of contant betalen? Ze zegt: wilt u met kaart of contant betalen? Ik zeg: ik wil met kaart betalen. Ik zeg: ik wil met kaart betalen. Ik houd mijn kaart tegen het apparaat. Ik houd mijn kaart tegen het apparaat. Ik ben blij omdat ik een nieuw parfum heb. Ik ben blij omdat ik een nieuw parfum heb. Ik ga langzaam naar de gate. Ik ga langzaam naar de gaten. Ik kijk nog een keer op mijn instapkaart. Ik kijk nog een keer op mijn instapkaart. Ik moet een beetje opschieten, daarom loop ik. Ik moet een beetje opschieten, daarom loop ik. Bij de gate wachten veel mensen. Bij de gate wachten veel mensen. Ik ben zenuwachtig. Ik ben zenuwachtig. Mijn stoel is rij 18, plaats A.
Mijn stoel is rij 18, plaats A. Het boorden begint. Het boorden begint. Ik geef mijn instapkaart af. Ik geef mijn instapkaart af. De medewerkster zegt: fijne vlucht. De medewerkster zegt: fijne vlucht. Ik ben klaar voor de vlucht naar Berlijn. Ik ben klaar voor de vlucht naar Berlijn. Ik ga door de gate. Ik ga door de gate. Ik stap in het vliegtuig. Ik stap in het vliegtuig. Ik zoek mijn zitplaats. Ik zoek mijn zitplaats. Ik kijk naar mijn stoelnummer. Ik kijk naar mijn stoelnummer. Mijn stoel is bij het raam. Mijn stoel is bij het raam. Ik zeg: pardon, dat is mijn plaats. Ik zeg: pardon, dat is mijn plaats. Ik leg mijn rugzak onder de stoel. Ik leg mijn rugzak onder de stoel. Ik doe mijn gordel om. Ik doe mijn gordel om. Het vliegtuig is bijna vol. Het vliegtuig is bijna vol. De mensen bergen hun handbagage op. De mensen bergen hun handbagage op. Ik zet mijn telefoon uit. Ik zet mijn telefoon uit. Ik hoor hoe de deuren worden gesloten. Ik hoor hoe de deuren worden gesloten. Ik hoor de stem van de stewardess uit de luidspreker. Ik hoor de stem van de stewardess uit de luidspreker. Ik luister naar de veiligheidsregels. Ik luister naar de veiligheidsregels. Ik luister aandachtig. Ik luister aandachtig. Ik merk hoe het vliegtuig langzaam begint te rollen. Ik merk hoe het vliegtuig langzaam begint te rollen. Ik voel een lichte kriebel in mijn buik. Ik voel een lichte kriebel in mijn buik. Ik zeg zacht tegen mezelf: nu gaat het beginnen. Ik zeg zacht tegen mezelf: nu gaat het beginnen. Ik merk hoe het vliegtuig sneller wordt. Ik merk hoe het vliegtuig sneller wordt. Ik adem diep in en uit. Ik adem diep in en uit. Ik denk: mijn vlucht naar Berlijn is begonnen. Ik denk: mijn vlucht naar Berlijn is begonnen. De stewardess komt naar me toe. De stewardess komt naar me toe. Ze vraagt: wilt u iets drinken? Ze vraagt: wil je iets drinken?
Ik zeg ja, een koffie graag. Ik zeg ja, een koffie graag. Ik betaal met kaart en drink mijn koffie. Ik betaal met kaart en drink mijn koffie. Ik kijk uit naar mijn tijd in Berlijn. Ik kijk uit naar mijn tijd in Berlijn. Ik ben nu meer ontspannen. Ik ben nu meer ontspannen. Ik zeg tegen mezelf, dit wordt een mooie reis. Ik zeg tegen mezelf, dit wordt een mooie reis. Ik kijk een film en val in slaap. Ik kijk een film en val in slaap. Bij de landing word ik wakker. Bij de landing word ik wakker. Ik sta op en neem mijn rugzak. Ik sta op en neem mijn rugzak. Ik verlaat het vliegtuig. Ik verlaat het vliegtuig. Ik ben nu in Berlijn. Ik ben nu in Berlijn. Ik volg de borden naar de pascontrole. Ik volg de borden naar de pascontrole. Ik sta in een rij. Ik sta in een rij. De beambte zegt welkom in Berlijn. De beambte zegt welkom in Berlijn. Mijn vriendin wacht op mij. Mijn vriendin wacht op mij. Ik zie haar bij de uitgang. Ik zie haar bij de uitgang. We omhelzen elkaar. We omhelzen elkaar. Ik zeg, leuk je te zien. Ik zeg, leuk je te zien. Ik voel me gelukkig en ontspannen. Ik voel me gelukkig en ontspannen. We gaan samen naar buiten. We gaan samen naar buiten. We nemen een taxi. We nemen een taxi. Ik zeg de chauffeur het hotel. Ik zeg de chauffeur het hotel. Mijn reis naar Berlijn is begonnen. Mijn reis naar Berlijn is begonnen. Zeer goed gedaan. Vandaag heb je geleerd hoe je over een reis en de luchthaven in het Nederlands praat. Je hebt belangrijke zinnen voor inchecken, veiligheidscontrole en de vlucht geoefend. Zo word je zekerder en voel je je op de luchthaven prettiger. Je traint Nederlands voor echte situaties. Als je de video leuk vond, geef dan een like. Schrijf een reactie en vertel welke zin jou heeft geholpen. Abonneer je op het kanaal, zodat we samen verder Nederlands leren. Oefen de zinnen nog eens. Bedankt voor het meedoen en tot de volgende video.